wil ik hem wel even meteen navouwen. Ik ben gevraagd door het Van Gogh Museum om een kleurreconstructie van de zonnebloemen te schilderen. En daar is heel veel werk aan vooraf gegaan. Met reconstructie, daar wordt in dit geval mee bedoeld dat je het schilderij namaakt. Zoveel mogelijk met dezelfde materialen, dezelfde opbouw, dezelfde volgorde. En daardoor eigenlijk ook het schilderij probeert te benaderen zoals het was eind 19e eeuw, toen Van Gogh het net voltooid had. Nou, het proces van de reconstructie dat kan ik niet alleen doen. Sowieso heb ik heel veel onderzoek nodig van anderen. Die zijn er ook allemaal bij betrokken. Allereerst natuurlijk het museum, de conservator, de onderzoekers, restauratoren. Nou, dat is een groep mensen die ook af en toe bij elkaar komt voor overleg. Het is best een grote groep. Het leuke van de reconstructie is dat het aantoont hoe complex een schilderij is. Dat je vanuit heel veel kanten ernaar kan kijken. Vanuit brieven, vanuit materiaal, vanuit echte kunstgeschiedenis. En al die aspecten heb je ook nodig in de reconstructie om tot een product te komen. En dat is ook wat er gebeurt in de overleggen. Ik kijk vanuit de verf. Hoe gaat het met streken? Hoe snel droogt het? Wanneer verkleurt die lak? Anderen kijken vanuit de brieven. En ja, het wordt mij iedere keer gewoon wel weer duidelijk dat je elkaar nodig hebt, dat je van elkaar leert en dat je dit niet alleen kan doen. Voor het schilderen van deze reconstructie zijn bijvoorbeeld XRF-scans heel belangrijk. Want dat zijn scans die laten zien waar welk element zit. En een element kun je vaak koppelen aan een bepaald soort verf, aan een kleur. Van Gogh's schilderij is veranderd in de loop van de tijd. En wanneer je naar kleuren gaat kijken, dan lijken de grootste verschuivingen plaatsgevonden te hebben in de gele, in de bollen, de uitgebloeide zonnebloemen en in een bepaald rood, geraniumlak. En dan waar er wit bij gemengd is. En dat zit in de handtekening en in een bloemhart rechts in het schilderij. In de overleggen hebben we het gehad over het geel. Hoe licht, hoe donker is het? Over de 2 lagen in de achtergrond waar die kleur in zit. We hebben het gehad over het paars. Wat doen we? Gebruiken we geraniumlak of een andere rode lak? Hield Van Gogh rekening met ontkleuring, met verschuivingen? Zetten die dingen extra aan, wel of niet? Naast dat je bij een reconstructie je onderzoek bij elkaar moet sprokkelen, is het ook altijd echt een zoektocht naar de juiste materialen. Die zijn niet meer te koop. En in dit geval gaat het vooral om de gele, de chroomgele en een bepaalde rode lak, geraniumlak. Nou, die kun je allemaal niet meer kopen, dus die zijn opnieuw gemaakt. Echt al fantastisch dat het er is, want namelijk dan zie ik wat die kleur is, vers. En ik kan daar deels mee werken en vervolgens kan ik de rest van het schilderij aanpassen op die kleur. Want dat is dit wel, het is zoeken naar kleur vanuit de verf. Maar dat kan natuurlijk alleen maar als je die verf hebt. Door zo met dezelfde materialen te werken en ook in dezelfde volgorde krijg je dus heel veel cadeau vanuit de materialen. Dus ik was zelf bijvoorbeeld heel erg verrast door het oranje-geel met het chroomgeel 2 schilder, maar ook met 1. Dan is het als het ware alsof je met een soort vloeibare zonnebloem schildert. Het is echt heel, heel licht en fijn. En ja, dan denk ik, oh ja, natuurlijk heeft hij die kleuren gebruikt voor zonnebloemen. In die tijd dat ik hier zit, is er niet per se een grote kleurverandering opgetreden, maar de verf is gedroogd, is wat doffer geworden en dan gaat dat best wel snel weg. Dus dat vind ik heel mooi om te zien. En die geraniumlak blijft voor mij de grootste verrassing. Ik denk eigenlijk dat iedereen wel wist dat die geraniumlak heel snel ontkleurt. Maar het is dan toch confronterend als je een mooi paars streekje hebt en een week later is het blauw. Dus dat moesten we kijken, wat doen we voor de tentoonstelling? Met het echte of met een ander rode lak die minder snel ontkleurt. En uiteindelijk is voor dat laatste gekozen. Omdat het is gewoon de bedoeling om de kleurcontrasten te laten zien. En als het na een week weg is, dan kun je het niet laten zien. Dit is een zoektocht naar kleur, vanuit kleur. Maar je kan natuurlijk nooit in het hoofd van de kunstenaar kruipen. En het schilderen van een schilderij is iets wat
ook eigenlijk van toevalligheden aan elkaar hangt. Je zit gewoon helemaal in die roes en je schildert. En als schilder denk je dan eigenlijk ook niet na. Dus ik pretendeer zeker niet dat het precies is zoals Van Gogh hem gemaakt had. Maar wat je wel kan zien is dat het oranje echt wel oranje was. Dat het geel helderder was en dat die blauwe delen paars waren. En dat is natuurlijk al heel veel winst. Je kan eigenlijk visueel heel snel iets laten zien. Wat denk ik ook wel goed aankomt.